Welkom Waterman mensen, dit is de derde week van september. De week begint vanaf 13 tot en 19. Ik moet mensen zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. In deze week, a corporation institution recognized that there was some sort of a fraud with an invoice or some sort of a geld, okay? Dus op de workfloor or some sort of a corporation that you have some sort of a connectie with, die come achter that there was a fraud. En dat iemand iemand anders opgelegd. Misschien komen jullie daar achter. Dinsdag, je overkomt een jong vrouw. Deze jong vrouw, ik zie mensen recognizen de deceptiveness van deze jong vrouw. Het is een situatie waar deze jonge dame heeft iets gedaan en jullie waterman mensen komen achter wat deze jonge dame heeft gedaan. En je laat even verschijnt dat deze jonge dame heeft iets gedaan dat was niet door de bocht, weet je. Dus dinsdag is een situatie waar je overkomt, je wordt victoriously successful over deze jonge dame. Vanwege doordat mensen recognize a corporation institution. We recognize iets over deze jong dame en hoe deze jong dame komt aan heel veel geld om some sort of a start te krijgen. So it says they now recognize that hey, so it says there was some sort of a problem. Corporation institution kijkt deze jonge dame en een groep van mensen hoe ze hebben geld verdiend, okay? En dan ze komen achter that there was some sort of a fraud, that deze person create a fraud. Woensdag, some sort of a news come in over geld dat we moeten terugbetalen, waar ik zie dat sommige van jullie misschien deze jonge dame is zus of een vriendin of zo, maar deze persoon heb je opgelegd en hier ik zie verdriet voor deze persoon, omdat deze persoon moet nou heel veel geld even gaan terugbetalen. Mensen recognize de undesirable situatie van een dame en deze dame hebben co-host een situatie en krijgt heel veel geld om de volste benodigdheid, oké? Okay? Donderdag en de centraal van de week is dat een groep van mensen is nou onder onderzoek. Onderzoek is geplaatst aan een groep van mensen. De waarheid is nou boven water, de connection van deze vrouw en hoe deze vrouw heeft aan zijn huis of een zaak gekomen. Die recognize dat deze vrouw heeft geld genomen en de ideeën van een stiermaker of steenbok vrouw. En dat is hoe ze is begonnen en zitten te nemen van deze vrouw data en informatie en verdient heel veel van de rug van deze vrouw. En nu mensen is nou van op de hoogte en zitten onderzoek en recognize hoe deze vrouw is zo aan oplichtery en hoe deze vrouw komt aan heel veel geld. Dan zien wij op vrijdag dat de Bank Financial Institution gaat de situatie balanceren om een vrouw even haar geld even terug te krijgen. Er was een zakenvrouw of een ondernemer dat haar informatie en gegeven was gefalsificeerd en getrokken bij deze dame. En deze dame is nou gepakt en mensen nou recognize wat deze dame heeft gedaan. Hoe deze dame hebben geld kunnen krijgen om some sort of a new start. Jullie waterman mensen gaat even zorgen. En de bank gaat even zorgen dat een standbook person gaat haar geld terugkrijgen vanwege doordat deze person was opgelicht. Door een jonge dame out of a financial institution. En now mensen zitten de puzzel together te zetten. En jullie recognize dat het geld komt terug. Dus in het weekend, de weekend zit lekker voor jullie. Oude dames en zo, geld komt terug. Jullie krijgen de geld om een nieuwe start te krijgen. Dus ik zie verdriet voor een jong
persoon, een young person en een groep mensen. Mensen hebben achterkomen dat deze young person creëert some sort of a diefstal, met some sort of a invoice, geld te nemen van een bank om de volste benodigheid. Mensen nou recognize hoe mensen was opgelicht. En zo is het klein beetje, klein beetje, klein beetje. Dus het is een situatie waar, weet je, ik heb een bank financial institution, maar die komen achter, ik ken een autobedrijf of zo, dat sommige van jullie wordt opgelegd bij deze autobedrijf, omdat je hebt betaald en dan je moet echt, en het is een betalen dingen dat was afbetalen en deze bedrijf komt terug, dat soort van situatie. Maar voor een jonge vrouw, en dit lijkt op een Leo, een jonge Leo-vrouw, wordt gepakt, verdriet voor deze persoon. Informatie en data is nou uit hoe deze Leo-vrouw heeft aan haar verdiensten of haar wealth gekregen en een corporation institution nou recognize dat deze person heeft een stiermaker of steenbok data en informatie verbruikt om even rijkdom. So it's as if it's een kopieer van de data van informatie dat deze Leo-vrouw gebruikt om some sort of een lening van een corporatie, institution. En de mensen recognize, hey, dat is niet degene. Dat klopt niet. Deze Leo-vrouw is niet degene van de data en informatie. En mensen is nou van op de hoogte door oneerlijk spelletje. En deze corporation institution brengt het terug en stuur een bericht dat deze vrouw moet het geld even gaan terugbetalen. Dus dames en heren, het is best wel een week waar een heel oneerlijk spelletje. Ik ken een jonge person in een financial institution. Ik ken een jonge person die heeft een corporatie opgelegd door, weet je, iemand anders ideeën of zo door te geven om even bij geld te komen, dat soort van ding. En uiteindelijk, jullie waterman mensen gaat even zorgen dat een steenbok zakenvrouw weet dat haar gegevens was verbruiker. En doordat is iemand heel veel geld opgenomen. Maar ik zie dat jullie waterman mensen gaat echt hier aan werken. Dat deze balance. Dus zoals de bank nou gaat even kijken en recognize. Oh god, maar we hebben twee van deze personen. Maar is datzelfde achtergrond informatie. Hebben ze dat kan niet. En dan door doorzoeken, jullie gaat achterkomen dat de stiermaker steenbok, oude vrouw en haar zaken, het is haar zaak. En er was een dubbel van deze persoon en iemand anders gebruikt deze persoon informatie. Dus ik zie dat jullie waterman mensen hebben echt en denk, Jezus, die vrouw. De vrouw is, you know, de informatie van de vrouw is gebruikt. En ik zie dat die pak, deze Leo-vrouw en deze corporation, hou deze Leo-vrouw vast dat ze het geld even terugbetalen. Verdriet voor deze Leo-vrouw. En ik zie dat jullie waterman mensen denken, Jezus, je moet echt worden gepakt voor wat je hebt gedaan. Dus het is een positieve week. Heel veel geld komt terug. De weekend ziet lekker uit. Je psychic, je intuition, je psychic is zeer hoog in deze week. Luister. En als jullie luister, je komt achter en ik zie dat jullie waterman mensen denken, Jezus, deze vrouw. En weet je, een stiermaker steenbok vrouw was zeer opgelicht door een zeer devastating, dishonest vrouw, een Leo-vrouw. En u zit in om deze Leo-vrouw te pakken, omdat je recognize that there was some sort of oneerlijkheid. Dus er is, je bent profound clairvoyant, je ziet wat je ziet in je beeld, het is, ja, vraag jezelf niet af. Een zeer onderzoek met iemand op de workfloor of in een financial institution die recognize. Verdriet voor een groep van mensen dat co-creëren een situatie. Een bank financial institution nou recognize wat deze mens heeft gedaan. Namaste, tot de volgende keer.